Hebben jullie de zakdoek van Baasje? Hebben jullie de zakdoek van Baasje? Zachtjes doen, hè? En weer is het Diva. Pak hem maar, Body, hoor. Close-upje. Waar is de zakdoek? Dief. Dief. Ja, je moet hem niet opeten. Los. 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 Nee, los. Diva. Los. Goed zo. Nee. Oh, Body, je trekt Diva van de bank. Je trekt Diva van de bank. Doe maar. Voorzichtig. Waar is de zakdoek, Body? Wat ga je nou doen? Ga je Diva van de bank sleuren? Ga je Diva van de bank sleuren? Hallo, een zakdoek is niet om op te eten. Los, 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 los. Oeh. Dames. Zo, nou is het klaar. Kom maar. Mag ik mijn neus Kom maar. buiten? Nou los, los. Nee, jij eet hem op. Dat mag niet. Kom maar. Doe maar los. Diva los. Diva los. Los, je Hey. gewoon helemaal achter in de keel. Los. Appetje. Goed zo. Nee, nou is het af. Klaar in, klant? Nog Baasje lekker een zakdoek met kwel. Oeh. Oeh. Hé. Wacht maar eens. Kom eens hier.